Goedenavond, het is zaterdag 12 maart en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij een eenzijdig ongeluk bij Sint-Anneland zijn vannacht 2 personen gewond geraakt. Het ongeluk gebeurde rond 11:15 op de 4e dijk bij Sint-Anneland. Een automobilist verloor door nog onbekende oorzaak de macht over het stuur en kwam naast de weg bij een sloot terecht. Bij het ongeluk raakten de inzittenden bekneld. Ze moesten bevrijd worden door de brandweer. De traumahelikopter uit Rotterdam is gekomen om medische assistentie te verlenen. De 2 slachtoffers zijn met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Jan Simpelaar uit Kloetingen geeft een bijzondere donatie. Ik geef deze handbike die geef ik weg. En ik kan hier mensen die ook een amputatie hebben of een andere, wat andere invaliditeit, kan ik die plezier mee doen om deze fiets te gebruiken. En daarom geef ik hem aan het revalidatiecentrum Lindenhof. Simpelaar heeft zelf 4 jaar plezier gehad van de fiets nadat zijn been werd geamputeerd. Hij dacht dat hij zijn passie nooit meer kon uitvoeren. Ik heb 33 jaar op de racefiets gezeten. En in één keer door het handicap wat ik gekregen heb, ben ik moeten stoppen ermee. Maar ik zat daar niet mee stil. Ik wou voor mezelf ik ook op een gewone fiets weer kunnen fietsen. Ja, dat ligt toch helemaal hard op de fiets te zitten. Dankzij een speciale prothese en veel training lukte dat. En daarom heeft hij de handbike niet meer nodig. Het revalidatiecentrum is er ontzettend blij mee. Want revalidanten die vroeger veel fietsten, weten zich vaak geen raad. Ze weten ook soms niet goed wat ze dan daarna kunnen doen als ze niet meer op een gewone fiets kunnen fietsen. En om dat juist te laten ervaren, hoe het dan is om toch op zo'n handbike naar buiten te kunnen, dat is het mooiste wat er is. Simpelaar kan in ieder geval weer gewoon fietsen. Hij heeft er inmiddels al 64 kilometer op zitten. Ik ben blij en trots dat hij zo mooi ligt. En we zien de kinderen genieten, dus daar genieten wij ook. En of het genieten is. Voor de eendaagse pumptrackbaan in Goes staat zelfs een rij. Hij is aangelegd door de SGP ChristenUnie, want die wil graag meer sportvoorzieningen voor de jeugd. Waaronder een pumptrackbaan. Rondom de verkiezingen willen we de aandacht voor vragen. En hebben we ook gezegd van, hoe leuk zou het zijn dat we voor 1 dag zo'n baan neer kunnen leggen. Goes heeft al wel een skate- en skielerbaan, maar die moet nodig worden opgeknapt. In plaats van geld steken in de verouderde baan wil de SGP ChristenUnie liever investeren in een urban sportspark. Nou, dat is een combinatie van een aantal sporten. Dat is een pumptrackbaan, maar dat is ook een baan voor skateboards. Dat is als het ware een soort bol. Daarnaast is ook mogelijk om in die baan mogelijkheid voor basketballen te doen van 2 tegen 2 of 3 tegen 3. De plannen moeten nog verder worden uitgewerkt, maar de partij wil er vandaag achter komen of er genoeg animo voor is. De jeugd is in ieder geval voor. Ik vind het wel leuk en het is lekker sportief. Heel leuk. Ja, ik zou dat ook heel leuk vinden. Wel jammer dat zij nog niet mogen stemmen. Burgemeester Jack van der Hoek van Schouwen-Duiveland heeft vanmiddag een onverwachte kant van zichzelf laten zien. Hij heeft gezongen tijdens een benefiet voor de Oekraïne in de Nieuwe Kerk in Zierikzee. Een net voor meisje möchte ik vind, ziet u het zult maar voor mij. Voor aanvang van het optreden kon de burgemeester even inzingen. Ja, het is mooi dat bij deze gelegenheid ik voor de eerste keer naar buiten mag komen. Belangrijk doel, vreselijke oorlog in Oekraïne. Je voelt je natuurlijk af en toe ook machteloos, maar in ieder geval kunnen we hulp bieden door opvang te bieden, maar ook bijvoorbeeld door met financiële steun hulp te bieden. En ik hoop dat dit concert daar aan bij mag dragen. U hoefde daar niet lang over na te denken of u mee wilde doen? Nee, helemaal niet. Nee. Het is een goed doel. En voor mij was het ook een mooie gelegenheid om na 2 jaar eindelijk weer eens echt te zingen. Goes in de rode shirts op zoek naar de 4e zege op een rij. En hier is Jelle Klap dicht bij de openingstreffer in de wedstrijd tegen VVSB. De afgelopen 3 wedstrijden waren de eerste 3 overwinningen van Goes in de 3e divisie dit seizoen. En vandaag moet die 4e er komen tegen VVSB, dat tot nu de hekkensluiter is van die 3e divisie. De tegenstander uit Noordwijkerhout, hier in balbezit. Met hier in balbezit Danny Bakker. Een goed balletje op Youssef Blel.
En die verschalkt Goes doelman Matthew Lentink. En dan staat Goes na 36 minuten spelen op een 0-1 achterstand. Dat is de eerste tegentreffer van Goes na die 3 overwinningen waarin ze geen tegentreffer kregen. De tweede helft dan. Met opnieuw Bakker. En daar is opnieuw Blel. En dan doet hij wat hij in de eerste helft ook deed. Een doelpunt maken. En dan wordt het lastig voor Goes om deze wedstrijd nog om te draaien en te gaan winnen. Want hier zitten we al in de blessuretijd als VVSB nog 1 keer ontsnapt. En dan komt de bal uiteindelijk bij Regivano Domper. En hij bepaalt de eindstand op 0-3. Goes weet weer wat verliezen is. Gisteravond en vannacht passeerde een zwak front met lokaal een beetje regen, maar het kwam vooral met wolkenvelden en die waren er vandaag ook nog. Toch was het een flink stuk van de dag vrij zonnig met wat hoge bewolking en wat stapelwolken, want de lucht was minder droog dan afgelopen week. Vannacht is weer een fase met veel bewolking en verspreid wat lichte regen. Het blijft heel zacht, minimumtemperaturen 8 à 9 graden, terwijl 3 à 4 graden nu normaal is. Morgen krijgt ongeveer hetzelfde patroon als vandaag, dat betekent dus zonnige perioden en wolkenvelden van diverse soorten. Later op de dag komt er weer meer bewolking en in de namiddag en vooral de avond en maandagnacht is er opnieuw kans op wat regen. De maximumtemperatuur is morgen 13 à 14 graden bij windkracht 3 tot 4 uit het zuiden. Maandag overdag is het droog met zonnige perioden, dat is een prettige dag. Dinsdag is er weer kans op een bui en daarna zou het zonnig en ook warmer moeten worden met maxima boven de 15 graden. En tot zover en graag tot straks bij Zeeland de Week.